Het is best wel bijzonder om bij een trein, bij de auto, op een trein, naar een eiland te gaan. Dus ik zit even zien hoe dat in zijn werking is. Maar dan zie je nou al je auto's van aankomen, zodat ik het wat begreep. Er is echt een trein, maar dat zullen wel net bij zijn, neem ik aan. Daar ken je auto's op. Ja jongens, het is Safir. We zitten in de auto op de trein. Check dit dan. Dit is toch wel heel erg leuk. Echt heel gek dit. Dan gaan we aan hoe het wetter en dan gaan we richting het eiland Sylt. We binnen onkaam bij ons verblijf. 3 nachten zullen we weer verblijven. En ja jongens, ik hier had de trein een heel grote impact op ons. Want die dendert echt regelrecht achter ons huisje langs. Nou, het valt me qua kabaal echt nog wel wat tak. Nou ja, oh jee.